3-3. Wat een fantastisch doelpunt van Aki. Joep is aan de bal. Hij dribbelt naar voren. Hij kijkt wie vrij staat. Staat ze buitenspel? Nee, ze staat niet buitenspel. Aki die berichten met zijn overtreding. Wat is er? Joep trok kaart aan mijn haren. Helemaal niet, ze ging zelf liggen. Echt niet? Achtergroepen huilen niet, muts. Haren trekken is een overtreding, Joep ter Burg. Ja, big ook, Aki van Vliet. Laat maar, maar. Jank wijven met lang haar kunt niet voetballen, hè? Eikels met de playborst op mijn kop al helemaal niet. Ik doe niet meer mee. Ik kan er toch niks van. Bullshit! Je bent hartstikke goed. Hoe staat het? 4-3. Het staat 3-3, want het laatste doelpunt telde niet. Sukkel. Niets van aan te likken. Joep kan gewoon niet zo goed tegen zijn verlies. We gaan nog liever dood. Camera. Joep, was hij daar? Ja. Oh, dat is echt leuk. Ja. Moet je laten zien. Hé, hey, Aki. Aki. Kijk, Joep. Is dat Joep met dat voetbalhoofd? Ja, dat is toch geinig. Super. Moet je zien. Oh, mooi. Kijk eens zo. Hij lijkt best wel. Een hele goede morgen allemaal. Wat heerlijk dat jullie allemaal zo stil zijn. Joep, weg met die telefoon. Het is echt mijn allerlaatste waarschuwing. Was het nou alweer gedonder op het veld? Ja, logisch als er iemand vals speelt. Jongens, ik begrijp het niet helemaal. Voetbal is toch een teamsport? En jullie willen allemaal toch heel graag winnen tijdens het slottoernooi? Of vergis ik me nou? Maak ze in! Maak ze allemaal in! Nou, dan zul je toch echt eerst een team moeten worden. Joep, waar zit je met je hoofd? Heb je geen zin in het toernooi? Wordt toch alleen maar biggen. Biggen? Ja, kijk zo. Kom eens. Oké, ik big, jij bicht, wij biggen. Wij hebben gebicht, biggen. Een nieuw werkwoord voor rammen met je kont. Zo jammer dat ik niet aan voetbal doe. Echt, ik zou enorm in het voordeel zijn als het gaat om biggen. Trouwens jongens, waarom moet dat voetbal altijd zo ruw? Als je gewoon sportief speelt, kan je ook winnen. We kunnen helemaal niet winnen. Waarom niet? Omdat er meiden meedoen en meiden kunnen niet voetballen. Discriminatie! Meiden kunnen wel voetballen en ik word later prof. Ga jij maar lekker poppetjes tekenen met je vriendje, hè? Ja. Aki, zitten. Die is goed, man. Joep, vertel eens. Waarom kunnen meisjes volgens jou niet voetballen? Nou, gewoon. Omdat ze anders zijn. Anders? Ja, ja, want ze hebben borsten. Maar platte planken kunnen er ook niks van, hoor. Ze heeft toevallig wel 3 keer gescoord. Met plank. Oké, pak je topografieboek allemaal. Gaan we het over heuvellandschappen hebben, juk? We moeten nodig aan de slag. Ja, groep 8 is nou eenmaal een druk schooljaar. We moeten middelbare scholen bezoeken, de CITO-toets, het kamp. En natuurlijk niet te vergeten, het slottoernooi. Joep is echt een eikel. Hij zegt dat meisjes niet kunnen voetballen. Hoe kom je daar nou weer aan? Oh, gewoon. En vorige week had je er ook alleen op je been. Mam, dat krijg je nou als je voetbalt. Maar voetballers moeten wel goed eten, hè? Hé, Aki, niet doen, hè. Jongens, opschieten, want ze komen te laat.
gaan met z'n allen naar Theo Thijs, juf. Met de hele klas. Allemaal. Als jij naar de Theo Thijs wil, zou je er toch iets harder aan moeten trekken. Dan heb je HAVO-advies voor nodig. Dan geef je me dat toch? Zorg dat je naar Theo Thijs gaat, hè? Ja? Ja, natuurlijk. Doei. Dat is mij toch? Helemaal goed. Sorry hoor. Nou, kom op jongen. Hupsakee. Opschieten is nooit je sterkste kant geweest, hè? We moeten je Vina een beetje te vriend houden. Welk lokaal is het? Nee, Akkie. Dit heb jij niet, hè? Hey! Doe de sneeuwverkering! Akkie! Akkie! Geef terug! Nou lever je hem in. Ja, maar, Akkie, ik heb je vaak genoeg gewaarschuwd. Mijn vader die vroeg... Na schooltijd. Ga zitten. We doen taal vandaag. Neem allemaal een pen. Wie zijn boeken nog niet heeft ingeleverd bij de bibliotheek, die kan het vandaag bij mij doen. Alsjeblieft. Oké, oefening 8, allemaal in stilte. Man tegen man. Bedoelt hij echt vechten? Ja, dat staat er toch? Ik help je wel. Samen kunnen we wel aan. Nee, hij wil man tegen man. Zo. Heb je verkering meegenomen? Durfde niet alleen. Laurens wil graag zien hoe ik jou inmaak. Ah ja. En hebben jullie al getompt? Als jij later prof wordt, hè? Nou, dan word ik ruimtevaarder. Oh, neem dan een enkeltje naar de maan alsjeblieft. Oh ja, bek achterlijke buitenboord, kip. Dat neem je terug. Mijn bek, man. Kom maar. Je slaat toch als een meisje. Kom maar, sla maar. Kom maar. Akkie, Joep. Ophouden. Joep. Wat een verrader, jongen. Joep. Ophouden. Joep is begonnen, juf. Mijn bek, man. Hier, veeg je neus af. Snot van die juf aan, hoor. Ja, beter dan jouw snot. Nou, houden jullie op met vechten. Horen jullie mij? Leuzel! Leuzel! Snel, ik heb hem! Leuzel! Wat betekent dat zo? Ze komt eigenlijk een tiffiets. Rent. Jalla, zit. Help. Ja, ik ga fiets. Dat is echt zielig. Het is mijn fiets. Het is mijn fiets. Buitenspelen. Maar goed dat hij mij gewaarschuwd heeft, anders was er hier een dode gevallen. Jalla, zit. Jullie geven elkaar een hand, nu. Vooruit, nou, ik kan wachten hoor, wat wordt het nachtwerk? Hey! Ah, Sjoe.
Aki, nou is het afgelopen. Ik meen het. Gaat het? Ja. Tot morgen. Wat is er? Beetje misselijk. Shit. Mijn voetballetje. Nee, ik zoek hem wel. Ga jij nou maar naar huis? Nee. Gaat het? Ja. Hé, juf Ina die belde, die zei dat je ontzettende ruzie hebt gehad. Hoe kan dat nou? Doei. Dag Elise. Doei. Kijk eens. Dank je. Vaker een bloedneus. Soms. Soms. En die blauwe plek? Oh, gewoon gestoten. Aha. Ben je wel eens duizelig of moe de laatste tijd? Ik wil toch even bloed laten prikken. Voor de zekerheid. Dat we na groep 8 allemaal uit elkaar gaan. Ik bedoel, het is nu allemaal heel gezellig en zo met elkaar. En dan... We gaan helemaal niet uit elkaar, joh. We blijven gewoon altijd bij elkaar. Echt waar, beloofd. Maar goed. Achtergroepers huilen niet. Nee, maar ze janken wel. Akkie moest toevallig naar het ziekenhuis omdat jij er zo hard had geslagen. Slaat toch. Nee, joh. Grapje. Zo. Vet grappig, man. Zie je hem kijken? Zie je hem kijken? Dat is wel heel leuk. Wat is er met hem? Wacht. En? Niet gevonden. Kom. Hier. Kom. Nou, dank je. Niet. Ja, echt wel heel erg. Ja, dat is wel mee. Best wel. Dus dat. Je van Laurens. Ik vind je lief. Hoe vind je mij? De twee hartjes. Volgens mij is hij verliefd op je. En jij? Je vindt hem toch leuk? Ja, logisch. We zijn vrienden. Ja, maar vind je hem ook leuk, leuk? Weet ik veel. Misschien. Nou, dan is het dus aan. Denk je dat ik later fotomodel kan worden? Nou? Wat? Of ik later fotomodel kan worden? Ja, tuurlijk. Misschien ga je binnenkort wel zoenen. Met Laurens? Ja, als jullie verkering hebben. Oh, doei. Hey, Karel. Hij fietst zo, ik fiets zo naast hem. En ik kijk zo. Hij volgt. Ja, ik is helemaal stuk toen hij op zijn bek ging. Toen hij op zijn bek ging, ja. Hij fiets zo, want jullie waren jongens, niet bij. Jongens, Henk en ik gaan trouwen. Nee. Ja, iets veel, veel leukers.
Meester Henk en ik, wij worden namelijk de nieuwe trainers van ons klassenteam. Moppen. En u haat voetballen? Helemaal niet. Nee, ik hou gewoon niet van agressief spel. Dus meester Henk en ik, we gaan erop toezien dat er tijdens de trainingen sportief wordt gespeeld. Biggen, tackelen, stompen en schelden is vanaf nu verboden. Ja, en wie dat wel doet, die krijgt strafpunten. Maar diegene met de minste strafpunten, die komen in ons elftal. Jongens en meisjes door elkaar? Ja, natuurlijk. Onze school doet niet aan discriminatie. En wanneer beginnen de eerste trainingen? Overmorgen, 2:00. En misschien is het wel handig als je je sportkleren meeneemt. Wel meedoen, hè? Allemaal in je agenda. Waarom heeft Katrina eigenlijk geen man? Dat is toch hartstikke aardig? Ja, die is overleden voor jou op school kwam. Zielig. Ze zou met Mr. Henk moeten gaan. Die is toch ook alleen? Wat doen jullie hier? We moeten even langs het ziekenhuis. Ik heb met Elise afgesproken. Het is in verband met het bloedonderzoek. Kan het niet een andere keer? Nee, schat. Het moet nu even. We spreken morgen wel af. Ga nou maar. Oncologie. Oké, we moeten instappen. Wat betekent dat onco-dinges? Daar onderzoeken ze dingen. Wat voor dingen? Met je bloed en zo. Wat zoek je? De autosleutels. Die heeft papa toch? Waarom doe je zo spastisch? Je kunt het me net zo goed beter meteen vertellen. Maar wat dan? Ik heb het gewoon aan zeggen. Ik weet nog helemaal niks van. Akkie, waar ga jij heen? Sorry. Wat betekent oncologie? Moet ik weten voor mijn spreekbeurt. Betekent kanker. Is dat nou zo moeilijk? Hallo. Van der Laan. Tom. Anne van Vliet. En jij bent? Akkie. Jij mag me dokter Snor noemen. Heb ik kanker? Dat zou kunnen. Maar... Oh, hoe kan dat nou? Dat is toch iets voor volwassenen? Oma had het en de man van Jevina? Ja, helaas kunnen kinderen het ook krijgen. Ga ik dan dood? Heb jij al procenten gehad? Ja, ik zit in groep 8. 80% van alle kinderen wordt gewoon beter. Maar 20% dus niet. Ja. Kijk, Akkie. Dit is een ader. Een soort snelweg van bloed. En als je bloed gezond is, dan werkt het zo. De vrachtwagentjes zijn de roodbloedlichaampjes, die brengen zuurstof rond. Ja? En dan heb je de soldaatjes, zijn de witte bloedlichaampjes, en die vechten tegen een ziekte. Dus als jij griep hebt, dan knokken die heel wat af. Dan heb je nog de bloedplaatjes, die zorgen ervoor dat als jij een wondje hebt, ja, dat daar dan een korstje op komt.
Bij sommige mensen worden de verkeerde cellen gemaakt. Je hebt dan een beetje talantenfanter in het bloed. Dan lopen de goede cellen voor de voeten. Of erger nog, pesten ze weg. Het zijn zeg maar de aso-cellen. De hooligans. Ja, dat is eigenlijk wel een hele goede naam. Maar waarom zitten die hooligans dan in mijn bloed? Dat weten we niet. Maar ik beloof je, Akkie, dat ik een heel politiekorps laat aanrukken, desnoods de ME of het leger, om ze weg te jagen. Kijk, in je bot zit beenmerg en daar worden die cellen gemaakt. Nou ga ik een heel klein beetje van dat merg eruit halen, zodat ik precies kan zien wat die hooligans daar nou uitvreten. Doet dat pijn? Nee. Jij gaat gewoon lekker slapen. Daar voel je er niks van. Deal? Deal. Ik ga even je spierballen meten, hoor. Ja, spierballen heeft ze wel, hoor. Ja, schatje. Zo, Akkie, je mag op je zij draaien. Heel stil blijven liggen, hè, Akkie? Zoek maar een mooie droom uit. Nog niet. Nou, Akkie, we weten het zeker. Je hebt leukemie. Leukemie. Je kunt het beter stommemie noemen. Mag ik nu weer naar huis? Nee, voorlopig niet. Ja, maar dat kan niet. We moeten hier in het ziekenhuis behandelen. Maar groep 8 is het drukste schooljaar. Hoe eerder we aan de slag gaan, des te sneller kan jij terug naar school. Ik ga je zo voorstellen naar Fida en laat zij jou de afdeling zien. Juffrouw Akkie van Vliet. Hi. Ik ben Afida. En met me mee? Ja. Ach, het is best wel een hoop om te zien in Nederland. Dit is de baan. Daar kan je altijd iets voor vragen. Larissa mag naar huis, het is beter. En ze hoeft hier nooit meer terug te komen. Waarom hebben ze allemaal zo'n lange ketting? Dat is een kanjerketting. Elk kind krijgt hier na iedere behandeling een kraam. Jongens, Akkie komt ook bij ons op de afdeling. En vandaag begint ze aan haar kralenketting. Alsjeblieft, Akkie. Ibrahim.
gaat Akkie nou dood? Als we met z'n allen voor haar bidden, dan gaat ze niet dood. Doei, ik krijg niet op haar bidden. Nee, doe je niet. Elise, niet iedereen die gelooft in God. Maar jullie mogen allemaal op je eigen manier het beste voor Akkie wensen. Dan wordt ze vast en zeker weer helemaal beter. Jouw man is toch ook doodgaan aan kanker? Ja. Maar dat is alweer een hele tijd geleden. De dokters van nu die zijn veel knapper. De meeste kinderen die genezen gewoon van leukemie. Ja, mijn nichtje had ook kanker dus. En zij is gewoon beter geworden. Maar Akkie moet wel een tijdje in het ziekenhuis blijven, jongens. Maar hoe moet het dan met haar CITO en het schoolkamp? Een slottoernooi. Zonder Akkie zijn we niks. Nee, ik bedoel, zij is het enige meisje die nog een beetje kan voetballen. Zover is het nog lang niet. En voor die tijd is Akkie vast wel weer terug op school. Hi. Zo, hoe voel je je? Supergoed. Een beetje misselijk. Ja, kom door de chemo. Maar ik ben echt bijna beter. Ik moet naar school. We gaan elke dag oefenen voor het slottoernooi. En als we geen team zijn, dan maken ze ons in. Hier, hier is het. En ik mis mijn vrienden. Ja, dat begrijp ik wel. Kijk, je bent nu heel vatbaar voor ziektes. Dus je moet eerst wat meer soldaatjes in je bloed hebben. En dan mogen al je vrienden op bezoek komen, oké? Al kunnen we dan nog niet op bezoek gaan in het ziekenhuis, we kunnen er op zijn minst voor zorgen dat de hele kamer vol hangt met tekeningen. Dus wij slaan taal gewoon over. En wij maken allemaal onze mooiste tekening voor Akkie. Neem allemaal potloden, viltstiften, maak er iets moois van, iets vrolijks. En doe het voor Akkie. Als je uit het ziekenhuis bent, mag je bij me achterop. Zo, dat is niet tegen jou, maar tegen die stomme ziekte. Lieve Akkie, word maar vlug beter, kom gauw weer hier. Want zonder jou heb ik geen plezier. Je beste vriendin Elise. Als je niet snel beter wordt, kom ik je persoonlijk het ziekenhuis uit Biggen. Beste allemaal, met mij gaat het goed. Lieve Akkie, ooit ga je deze beker winnen. Van je beste vriend, Laurens. Ik kots misselijk. Daarom heb je 2 kralen verdiend. Alsjeblieft. Zo, die is mooi. Die is van Laurens. Laurens kan heel goed tekenen. En is Laurens ook leuk? Toen ik ongeveer net zo oud was als jij, hè? Toen werd ik voor het eerst verliefd. Ik liep zo met mijn hoofd in de wolken dat ik op een dag met mijn fiets zo de Suriname rivier in ben gereden. Zitten daar geen krokodillen? Krokodillen? Nee, gelukkig niet. Maar Humphrey is me wel direct achterna gesprongen. En toen we boven kwamen, heeft hij me gekust. Ik ben niet de blauwe, hoor. Nee, zeg ik ook niet. Ach. Lieverd, als we je haar nu vast kort knippen, hè?
Dan is straks die overgang niet zo groot. Groeit het wel weer aan? Zeker weten, man. Tot hier. Hé, hey, niks moet, hè? Het hoeft niet. Jij mag precies zeggen hoe je alles wil, afgesproken. Wat is er? Ik wil een brief schrijven aan mijn klas, maar het lukt niet. Nou. Alles wat ik opschrijf is stom. Hoe beginnen we? Begin maar met... Lieve allemaal. Bedankt voor de coole tekeningen. Ik lig hier in kamer 4. En 4 is mijn geluksgetal, dus ik word hier beter. De dokter heet Snor. Hij is heel lief en heeft een joekel van een snor. Verder zijn kaal. Niet van de kanker. Maar omdat hij gewoon super oud is. In het begin kreeg ik het prikken. Ze konden me beter Akkie de egel noemen in plaats van Akkie van mijn vriend. Ik hoef nu gelukkig geen prikken meer. Want ik heb een stationnetje. Dat is niet voor de trein hoor. Het is een soort klein doosje onder mijn vel. Waar ze al die... onder mijn vel. Waar ze al die klotenmiddeltjes in spuiten. En daar moet je zwaar van kotsen. Ik kom zo snel mogelijk weer terug naar school. Want ik mis jullie allemaal. Hoe gaat het met trainen? Heeft hij hiervan veel strafpunten uit moeten delen? Of valt het wel mee dat ik even niet meedoe? Binnenkort mag ik bezoek. Komen jullie dan? Dag allemaal. Veel liefs. Akkie de egel. Akkie de egel. Het is goed nieuws. We mogen op bezoek. Maar wie, al wie gaat er dan mee? Ja, ik. Iedereen? Nou, we kunnen niet met z'n allen tegelijk, dat is te veel. We gaan allemaal echt een keertje op bezoek, maar nu gaan we met z'n drieën. Ja, Elise, jij bent de beste vriendin, tuurlijk mag jij mee. Laurens? Ja. Nou, en de derde, daar loten we om. Welk nummer? 4. Dat is wel heel snel. Hoe wist je dat? Omdat dat ook iets lievelingsgetal is. Helemaal goed. Gaan wij met z'n vieren. Ja? Yes. Yes. Nou, wordt u nog getraind of hoe zit dat? Zo. Hallo. Wij komen voor Akkie van Vliet. Kamer 4. Eerste kamer om de hoek. Oké, dank u wel. Nou, dat is leuk. En, wat vinden jullie van mijn koepchemo? Kom maar. Hier, ik heb iets voor je. Dank je. Hier. Vanaf vandaag krijg je iedere dag bezoek. Want iedereen wil komen. Iedereen. Ja, behalve Joep. Maar zit je toch niet op te wachten. Nou, wat zou het zijn? Een olifant? Oh, wauw. Die is echt mooi. Bedankt. Goed nieuws, Akkie. Uitslag van de tweede beenmergpunctie. Veel minder hooligans in je bloed. Oh yes, ik kom weer naar school. Oh. Ik word gewoon weer beter. Oh, yes. Nou, als het zover is, doen we eerst even rustig aan. Eerst halve dagen. Dat is geweldig nieuws. Dokter. Van der Laan. Ina Stevens. Ik ben de juf van Akkie. Oké. Nou, veel plezier met je bezoek. Ik kom vanmiddag nog wel even langs. Dag. Ben je bang voor dokters of zo? Nee, helemaal niet.
Dokters maken je beter, daar hoef je helemaal niet bang voor te zijn. Waar is dit voor? Ik heb nagedacht over de opstelling. Ik dacht dus gewoon een 4-4-2 opstelling. En dan gaan Joep en ik in de spits. Joep? Joep vindt dat nooit goed. Ja, dat zien we nog wel. En ik dacht, middenveld, Elise. Ik weet niet eens of ik wel meedoe. Zo, ik kan er toch niks van. Onzin! Je bent hartstikke goed. Nou, Akkie kan voorlopig echt niet meedoen, hoor. Hoezo niet? Dokter Snor zegt dat ik alles mag doen waar ik zin in heb, hoor. Nou, daar weet ik helemaal niks van. Nee, daar weet jij ook niks van. En ik ga voetballen, want daar heb ik toevallig zin in. Luister, schatje. Wat nou? Luister. Ik heb ineens enorme zin in een kopje thee. Ik ook. Kom. Doei. Het is zo moe van het gezeik. Dit mag niet, dat mag niet. Is gewoon bezorgd. Mijn moeder is altijd bezorgd. En ik ben niet eens ziek. Is Joep nog steeds zo vervelend tijdens voetbal? Ja. Hij heeft een club opgericht, de sukkel. Jovo-bed, jongens voetballen beter. Serieus? Je kunt het beter Jovo-slet noemen. Jongens voetballen slechter. Laten we ook een club oprichten. Ja. Maar dan wel geheim. Maar waar gaat de club dan over? Iets met liefde. Ja. Oh, ik weet het. We gaan ervoor zorgen dat je Fina en meester Henk verliefd op elkaar worden. Ja. Waar hebben jullie het over? Gewoon. Over de opstelling. Ja. Oh, nou, we dachten Joep en ik in de spits. Super. En jij staat ongeveer hier met meester Henk. Wacht, op het veld? Nee, daarnaast. Oké, gelukkig. Naast elkaar. Naast meester Henk, hè? Ja, maar wel hand in hand. Hand in hand? Ja. Ik en meester Henk? Ja. Dat willen jullie graag. Ja. Morgen is er nog plek. Nee, dan moet ik naar Bijles. Ik neem hem wel. Lisa? Ja? Het is een hele drukke dag, ja. Wachtbehandelingen en tennis. En spreken we ook. Ja, nou. Je weet het even. Wel een beetje cool, toch? Staat je wel mooi, hoor. Lang haar anders. Kom hier. Wat vind je van dit? Zoiets misschien beter. Zonder ben je ook prachtig, maar... Ja. Die is een beetje zoals je haar vroeger was, toch? Hij jeukt. Oké. Maar zullen we deze toch maar meenemen? Misschien wen je eraan. En dan kunnen we er eentje laten maken speciaal voor jou. Hé? In je eigen haarkleur. Hey, Snorri! Oh. Zo, zenuwachtig? Mooi. Hey, ik weet dat jij niet kan wachten, maar je moet me wel beloven dat je rustig aan doet, hè? Doe ik heus wel. De behandeling is nog niet afgelopen, dat weet je. En je moet nog een paar keer terugkomen. En jij moet beloven dat je me beter maakt. Je bent de beste dokter van de wereld.
Toch? Voorlopig is het einde voor jou. Ik zie je bij de volgende kuur. Wij hebben jou heel erg gemist. Kom. Hey. Gave pet. En hoe vind je de mijne? Modeshow. Don't get me wrong. I just wanna do this right. Gonna be it tonight. Ik word wel weer beter hoor. Je had een mooie brief geschreven. Dat was ook grappig. Je had de mooiste tekening van iedereen. Ik kan echt super goed tekenen. Je moet striptekenaar worden. Waarom maak je geen strip? Maar waar moet die dan over gaan? En gewoon over iets cools en iets grappigs. Zeker over jou.
Nou, dat hoeft niet hoor. Gaat het weer een beetje? Gaat prima, juf. Dat zie je toch? Ze zit zelfs weer te kleffen met haar verkering. Wat nou? Ben je jaloers? Ja, die kale kop van je zeker. Hé, dat van die kale kop neem ik terug. Ja, wat nou? Joep! Instappen! We moeten gaan! Hartstikke! Waarom heb je eigenlijk die bal van Joep opgehangen? Nou, hij zit toch ook in de klas? Het is een sukkel. Is het nou eigenlijk al aan met Laurens? Wat? Nee. Waarom niet? Waarom wel? Nou, omdat hij op je is. Volgens mij wilde hij wel met je zoenen. Neem jij toch met hem? Hoezo? Dan kun jij lekker met hem zoenen. Dat wil je toch zo graag? Waarom doe je zo kattig? Omdat jij je ook met mijn zaken bemoeit. Iedereen bemoeit zich met mij. Ik word er doodziek van. Ga nou maar. Ik ben moe. Zal ik een kopje thee voor je halen? Ik hoef geen thee. Maar we zouden toch... Ga weg! Akkie... Oprotten! Cool. Dat is echt waanzinnig groot. Hey, we zijn compleet. Kom op. Hey jongens, loop maar door tot aan het einde. Wachten jullie hier? Ik vraag even waar we moeten zijn. Ah! Joh, is het oorlog of zo? Blind of zo. Geen pet in de schop. Vergeet hem niet iets. Sorry. Ziekenhuis ligt van de tweede keur. Kunnen we de opstelling van het team bespreken? Ja, ik zie wel. Hey jongen, kijk een beetje uit, ja? Ik ben geen jongen! Ik ben een meisje! Sorry dat ik zo stom deed. Komt door die klote medicijnen.
Je krijgt er enorme koppijn van en je wordt zo chagrijnig van als een deur. Wat? Je bent en blijft mijn beste vriendin. Altijd. Mijn hele leven. Sorry. Het gaat supergoed met me. Totaal niet misselijk. Beloof je dat je me beter maakt? Je moet het beloven. Op je snor. En als je er niet aan houdt, dan moet je me afscheren. Hoe gaat het met trainen? Heeft Joep al veel strafpunten? Nee, hij doet erg zijn best. Tegen het slijmerige aan. Hoor ik nou een poeps? Ja, Kareltje. Ik ben bij jou thuis. Ik mis hem. Alleen Kareltje? Nee joh, jou ook. Vanaf overmorgen mag ik bezoek. Oh, dan kom ik. Oké, doei. Doei. Zit hij daarin? Ja. Straks stikt hij. Dan moet hij eruit zijn. Ja, doei. Het is een naaimachine koffer van mijn moeder. Ze vermoordt me. Voorzichtig, hè? Nee man, dan staat je spits vrij. Kijk. Nee. Wij gaan ervoor. Ja. Snap je? Zodat je ruimte maakt. Ja. Dat wij. Ja. Hier. Hé, hey, kom. We gaan straks verder, oké? Ja. Oh jongens, kijk. Je had nooit wie voor je hebben meegenomen. Staat aan de hoek. Joep? Nee, die moet naar bijles. Maar dit bezoek vind je echt veel leuker. Hey jongens, wat gezellig. Wat leuk dat jullie er zijn. Vida, sorry, die ineens over de gang. Huisdieren zijn hier gewoon welkom hoor. Is dit nou Kareltje? Oh, nou, mag hem weer meenemen hoor. Wat supergezellig. Ja, ik ook. Tot snel hè. Doei. Kom maar. Hier, ik heb iets voor je. Cool. Die zijn leuk. Tot snel. Tot snel. Doei.
Hoe is het? Gaat wel. Weet je, eigenlijk is het hier net een voetbalveld. Je hebt een doel, je hebt een scheids. Maar het allerbelangrijkste zijn de spelers. En volgens mij ben jij een echte Wesley Sneijder. Dus hup, in de aanval. Zo, het zit er ook weer op voor vandaag. Ja, als jij hoofdstuk 7 en 8 nou gaat leren, dan ben je weer helemaal bij. Oké. En de Citan? Dat komt er goed. Dus noods maak je me hier. Maak je geen zorgen. Nou, het is wel een leuke privé, juf. Krijg ik ook zin in huiswerk. Waar wilde jij nou ook weer het liefst naartoe? Naar huis, naar school. Ja, dat is waar ook, ja. Hm. Dat komt eigenlijk best goed uit. Ja, de resultaten van de kuur waren uitstekend. Yes! Yes! Oh, bedankt. Mag ik mee op het schoolkamp? Ik denk niet dat dat een... Mam! Sorry hoor, maar ik denk niet dat het een goed idee is. Schoolkamp. Tja. Dat wordt natuurlijk dagenlang keten en feesten. Echt niet. Beloof ik. Ja, ja. Please. Ik ben beter. Ik ben hartstikke beter. Kijk dan. Ik kan springen en swingen. Kom. Als je maar belooft dat je het niet te bond maakt. Dat is echt belachelijk! Niemands moeder gaat mee op kamp! Nou, ik wel. Ik ben geen baby! Jij mag je niet te druk maken. Je moet op tijd gaan slapen. Oh ja, dan ga je me dan ook voorlezen als ik om 7 uur aan bed lig. Nee, natuurlijk niet. Ga ik toch niet mee met stomme kamp? Bekijk het maar! Akkie! Dori! Bezorgd. Omdat ze heel veel van je houdt. Wat als ze zich nou helemaal niet met jou bemoeit tijdens het kamp? Kan ze toch net zo goed niet meegaan? Dat is heel anders. Ik wil niet dat ze naast me komt zitten in de bus. Tuurlijk niet. Dan zou ik compleet voor geschud staan. Zitten. Moeten we ervoor zorgen dat juf Ina en meester Henk verkeerde krijgen? Ja! Allemaal uitstappen. Wow. Doorlopen, jongens. Hé, hey, schatje, ben je niet misselijk geworden achterin? Nee. Kom, we gaan eerst naar de slaapzaal. Ja. Kom. Hey, juf. Ja? Moet je meester Henk niet even helpen? Nee hoor. Jongens, over 10 minuten verzamelen voor het lied. Lievert. Doei. Jongens, niet te snel. We gaan er niet te snel. Jongens, kom op. Joep, geef ze telefoon. Oké. Waar hebben jullie zin in? Van verstoppertje. Doei, dat is voor kleuters, man. Nou, ik doe mee. Ik ook. Ik ook. Leuk. Ik ook.
Okay. Dan wordt het verstoppertje. Nou, mij vind je toch nooit. Lekker rustig. Wedden dat ik me veel beter kan verstoppen? Oké. Okay. Wedden? Deal? Oké. Okay. Ik begin. En dit is de buurt. Ja? Oké. Oké. Ga dan. 20. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wie niet netjes is gezien, ik kom. Dankjewel, kom maar. Kom. Oké, jongens. Joep is gewonnen. Wat lachen jullie nou? Nou, alleen Akkie nog, hè? Nee, alleen Akkie nog, hè? Dan heeft Akkie gewonnen, hè? Ja, dat klopt. Ja, dus. Oké. Okay. Akkie, kom maar hier, hè? Je hebt gewonnen. Akkie. Oké, okay, jongens, laten we er maar gaan zoeken. Verdeel je even in groepjes. Jullie komen met mij mee. Akkie. Ik kom, wacht. Akkie! En? Gevonden? Nee, ik denk dat ze al naar het kamp is. Oh, kom, dan gaan we daarheen. Sorry dat ik niet meer kan opzoeken. Ja, ik haat ziekenhuizen. Hoezo? De zusters en dokters zijn allemaal heel lief. Toen ik in groep 3 zat, had ik een broertje. Hij heeft al een jaar in het ziekenhuis gelegen. Ik ben hem elke dag komen opzoeken, maar... Totdat hij doodging. Ja. Nou, je hebt in ieder geval de weddenschap gewonnen. En wat heb ik verdiend? Dat je achter op mijn rug terug mag. Kom.
Oeps, oké. We zijn al naar boven gekomen, hoor. Ja. Oh, kijk uit. Burp. Jepina, Jepina, daar zijn ze. Hey, Aki. Gaat het? Aki, waar zat je? Ik was in slaap gevallen. En toen werd ze wakker op Joep's rug. Ja, ja. Ja, zoiets. Ja. Oh, lievertje toch. Moet je niet even gaan liggen? Nee. Jawel, meis, kom. Ja. Jongens, kom maar terug. Ze is gevonden. Kom maar terug, kom maar. Goed gedaan. Meester Henk. Oh, daarom zitten jullie de hele tijd te smoezen. Ja, hij is leuk, hè? En hij kan ook goed gitaar spelen. Absoluut. Maar ik ben niet verliefd op meester Henk. Hij is heel aardig. En we kunnen het heel goed met elkaar vinden. Maar wij vallen gewoon niet op elkaar. Waarom niet? Omdat je niet zomaar verliefd wordt. Nee, daar. Dan moet er eerst een vonk overslaan. Oké, genoeg. Nu naar bed. Dames, eigen kamer. Oké, jongens, groep 8. Luister, we gaan het deze ochtend hebben over de opstelling van het klassenteam. Yes! Maar waar is Aki? Aki die ligt op bed. Die was gewoon heel erg moe. Maar zij moet hier toch ook bij zijn? We moeten altijd rekening houden met Aki. Even normaal, ja, man. Die stomme ziekte van haar. Wat kan zij er nou aan doen? Ja, helemaal niks. We kunnen toch ook die opstelling morgen maken? Ja, ja, ja. Waarom zouden we? Ja, jongens, kom op. Even luisteren. Op doel. Rico. Rico. Verdediging, Christian Laurens. Hey. Want ze is heel erg moe. Hoi. Doe nog mee vandaag? Misschien. Het is mijn eigen schuld. Wat? Mijn koppijn. Ik zou rustig aan doen. Jij klimt in de hoogste boom. Zullen we samen in de spits?
Dan ga ik weer. Tje, je mag zeker niet te lang blijven van moeder. Ik word soms zo gek van haar. Mijn pa is nog veel erger. Alles moet zoals hij het wil. Stom. Ja, echt heel stom. Nee, je hoeft niet altijd naar me te luisteren. Oké. Okay. Als je weer beter voelt, ga je dan weer mee trainen? Aan zonder jou. Je moet echt snel weer beter worden, hoor. Anders verliezen we het slottoernooi ook nog. Als ik niet mee kan doen, ga jij in mijn plaats. Die strip, hij is af. Voor jou. Ik had hem eigenlijk aan het einde van het kamp willen geven, maar... Doei. Ik heb niet zo goed nieuws. De kwade cellen, de hooligans, die zitten nu ook in je hersenen. Dus die stomme mie zit nu ook in mijn kop? Ja. Ik ben in een boom geklommen. Dat heeft er niks mee te maken. Ben helemaal tot bovenin? Echt niet, Aki. Ik wil niet doodgaan. Ik ga mijn best doen om je beter te maken. Aki, probeer je nou die bal door die muur heen te trappen? Ik ben aan het trainen. Zie je toch? Ik moet een wedstrijd winnen. Je moet naar een scan, lieverd. Weet je toch? Je voelt er helemaal niks van. En je krijgt een hele mooie kanjekraal. Ik wil maar een kraal. Hey. Het is gemeen. Waarom ben ik ziek? Nog een keer proberen.
twee. Het doet echt geen pijn, schat. Echt niet. Ga maar liggen. Er zit alleen maar licht. Hm? Ja. Naar beneden. Hé, hey. Zie je zo, ja? Maar dat betekent dus ook dat Akkie voorlopig nog niet terug naar school komt. Want ze krijgt nog meer behandelingen dan hiervoor. Wordt ze wel weer beter? Nee, wij gaan de moed niet opgeven, wat denk je? Maar als ze doodgaat, zal God altijd voor haar zorgen. Ze gaat niet dood. En God bestaat niet. Wel eens. Jongens, rustig nou, rustig. Iedereen mag dat voor zichzelf uitmaken, ja? Als je dood bent, dan ga je naar Allah. En dat is niet eng, want hij is heel aardig. Juf, mijn moeder gelooft dat je na je dood, dat je dan gewoon weer terugkomt op de aarde. Maar dan in een nieuw jasje. Zit je moeder in mode? Nee, Ibrahim, nee. Christel's moeder die gelooft dat je na je dood gewoon weer terugkomt op de aarde. Maar dan als een ander mens. Een heel duur woord. Wat geloof jij, Joep? Niks. Als je dood bent, ben je dood. Dag, dokter Snor. Zonder Snor. Ik krijg nooit meer haar. Oh, jawel. Doet dat geen pijn? Nee. En als ik dan dood ben? Dan kom je op een hele fijne plek. Waar je de hele dag mag zingen en dansen. Vroeger wilde ik naar de Poeshemel. Nu wil ik toch liever naar de hemel voor mensen. Kom hier. Jongens, Akkie zal nu zeker niet meedoen met het slottoernooi. Daar is ze echt te ziek voor. Ik weet niet eens of... Ja, maar wie moet er dan in de spits? Ik. Akkie zegt dat ik het kan. Heel goed, Elise. Ze kan toch wel komen kijken? Hij is er ook veel te ziek voor, Joep. Ja.
als ze nou in de bed blijft liggen. En ze rijden daar naartoe, met een ambulance. Goed plan van die ambulance. Ja, maar het kan niet. We kunnen toch gewoon vragen? Bij het ziekenhuis. Waarom ook niet? Kom. Joep. Waar blijf je nou? Je moet naar huiswerkbegeleiding. Nou, kom op. Ik ga niet. Hoezo niet? Ik heb iets belangrijks te doen. Zeg, ik betaal die dure lessen toch niet voor niks? Nou, kom op, in de auto. Nee. Dus dan brengen we haar met een ambulance naar het voetbalveld en dan kan ze meekomen kijken. Ja. Ik denk dat dat het mooiste cadeau is dat jullie haar kunnen geven. Maar ik ben bang dat ze daar te zwak voor is. Echt veel te zwak. Kunnen we even naar haar toe? Nee. Ze slaapt. Ik weet het. Ik bel Nico, ja? Hij gaat het doorgeven aan iedereen. Oké, ik ga de fiets. Ja, is goed. Yo, Joep. Wat? Ja. Morgen. Oké. Ja, doei. Oké, het is geregeld. Kom. Hallo met Ina. Ja, we hebben een verrassing. Waar ga ik naartoe? Hier, voor jou. Mag dat wel van je vader? Ja, is voor mij. Doe ermee wat ik wil. Als hij straks overgaat, dan moet je opnemen. Zet je bek maar omhoog, Akkie. Kijk nu maar naar buiten, Akkie. Want de wedstrijd FC Akkie tegen FC Oncologie gaat beginnen.
Jongens, op positie. Kom, kom, kom. Kom, kom, kom. Dat is snor, zonder snor. Van MC Oncologie. Dit is aan de bal. Hij verpaast hem naar Afida. Wat gaat ze doen? Nee, ze mist. De bal wordt onderscherpt door Laurens van FC Akki. Die paast hem naar Rico. En hij schiet. Nee. Mooi. FC Oncologie is weer aan de bal. Rebecca paast hem naar Dr. Snor zonder snor. Wat gaat hij doen? Nee. Oh, en heeft Ina bicht hem eruit. Wat een keeper is hier. Gaat het? Elise is aan de bal. Mooie beweging. Goed zo, Elise. Over links. Die paast hem naar Jon. Wat gaat hij doen? Wat gaat hij doen? Is dat ook zo? Acht groepen zouden wel. Het is geen afscheid, want jij gaat niet weg. Ik blijf je zien, ik blijf horen wat je zegt. Ik neem je mee, want jij hoort bij mij. In mijn gedachten ben je heel dichtbij. Zolang ik hier ben, zal jij er nog zijn? Dit pakt niemand ons meer af. Deze tijd gaat nooit verloren. Als ik zie wat jij ons gaf, zie ik wat we kunnen worden. En we zien nog niet wat morgen brengt, maar we weten diep van binnen. Dit pakt niemand ons meer af. Soms was het moeilijk, soms was het strijd. Als ik terugkijk, heb ik geen seconde spijt. Al die momenten samen beleefd. Ik draag ze bij me, zodat niemand jou vergeet. Zolang ik hier ben,
niet.